Zo'n 600 deelnemers harken joert naar de afspraken van Kofi Annan en minister Schultz van Hagen. En er binnen pitches over plan voor schien wetter, nieuwe energie en het dwarsen verbouwen van eten. Een van de ideeën komt van Wetse Zuid-Ljouwert. Het Wettertechnologiecentrum wil in de Everglades, een sterk versmarrig natuurgebied in Amerika, fosfaat waarom winnen uit wetter. Wij hebben nu een technologie voorgesteld aan hun om op een hele slimme manier het fosfaat en ijzer te winnen en daarna weer terug te winnen als fosfaat wat weer verkocht kan worden als kunstmest, ergens anders natuurlijk. De bijeenkomst is georganiseerd door de ministeries van Economische Zaken en dat van Infrastructuur en Milieu. Sint-Wurgers uit bedrijfsleven en Oeriet uit de hele wereld kennen hier het succes van de strijd van Nederland in het wetter. Maar daar gaat het vanzelfs net in het eerste plak om. Het zet natuurlijk heel erg de urgentie voor duurzame oplossingen voor de grote problemen die de wereld eigenlijk nooit zien omrint. Die urgentie die komt heel goed voor de daglicht te staan, voor een breed publiek. Kosten nog moeite binnensparen voor de bijeenkomsten van Joert. Een grutte 2 etages hege tinten en alle technische faciliteiten, er ontbreekt niet. Maar alles moet hier hingebracht worden. De kar van de locatie docht raar om voor een congres over besparing en efficiëntie. De urgentie van overstroming, problematiek en dergelijke, die wordt je natuurlijk wel mooi illustreerd van mensen als Kofi Annan en alle andere buitenlandse bezoekers. Ouderdijk is een icoon, dus het zet het ik wel heel mooi in het lucht. Dus vanuit een duurzaamheidsoogpunt zoek het net in hebben, maar vanuit een iconisch en symbolisch oogpunt is het wel een mooie kar.